Gisteren liet ik je de flamingo zien, die tropische vogels waar de Camargue onbekend staat. Maar in de winter kun je nog zo'n enorme vogel zien, hier in de Camargue. We liepen hier door de kwelders en opeens zag ik een groep vogels aankomen vliegen en ik dacht dat het flamingo's waren. Maar het waren geen flamingo's, het waren kraanvogels. Kraanvogels die op weg waren naar hun fourageergebieden. Veel meer in het binnenland, op de rijstvelden, op de graanvelden, die inmiddels volop zijn geoogst. Maar waar de stoppels nog op het land staan. En waarin de rijsporen vol met water staan. En op die akkers zoeken die kraanvogels naar voedsel. Ik ging op zoek naar ze. En ik vond ze volop honderden kraanvogels op akkers. In groepjes van 2, 3, 4, soms 10. Oudervogels met hun jongen, want kraanvogels vormen hechte families. Die trekken met elkaar van noord naar zuid en van zuid naar noord, naar hun broedgebieden. Maar hier in de Camargue overwinteren ze kennelijk. Dat wist ik niet, maar nu wel. En sta je dan even stil langs de weg, dan hoor je die roep van de kraanvogels. En loop je over de kwelders, dan heb je kans op groepjes kraanvogels die overvliegen op weg naar hetzij hun fourageergebieden in de ochtend, hetzij naar hun slaapgebieden in de avond.